2 en 1, 2, 3. Nou, ik ben Jeroen Bakker. Ik woon gewoon hier in Sneek. Ik ben 13 jaar. Ik ben Eline Wening. Ik speel nu voor het 4e jaar saxofoon. Ik ben 13 jaar en ik kom uit Sneek. Ik ben Elbrich. Ik ben 12 jaar. Ik speel piano en voor het 5e jaar. En ik kom uit Oppenhuizen. Ik ben Zorin Wijnands. Ik ben 11 jaar oud en ik speel voor het 6e jaar drums. En ik drum. Nou, ik ben Jasper Bok, ik ben 15 jaar, ik woon in Sneek en ik speel het 6e jaar nu op basgitaar. Wilke Landsman, ik speel nu 3 jaar drums. En sinds 6 weken zit ik bij het bandje. En ik speel vibrafoon, congas en percussie. Goed jongens, gaat hartstikke lekker. Goed zo Wilke. Hey, eerste keer, complimenten. Je deed het zo goed, die lange tonen, dat ik dacht, dan kan die pam, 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 pam er ook wel weer in. Kees, wat gebeurt hier? Wat ben je aan het doen? Ja, we zijn druk aan het repeteren. Hè? Waarvoor? We repeteren voor het Versfestival, wat we over 1,5 week hier in Sneek organiseren. Waar zij zeker gaan optreden. En dat zou je zeker. En hoe komt dat? Is het een bijzonder bandje? Ja, dit is wel een beetje een bijzonder bandje. Dat kunnen ze zelf misschien beter vertellen dan ik. Maar ze hebben een prijs gewonnen. Een tweede prijs in november vorig jaar. Op het Prinses Christine Concours afdeling Jazz. Dus ja, dat was toch een hele prestatie natuurlijk. Ja, dus in die zin zijn ze een beetje bijzonder en horen ze zeker op het festival thuis. Ik zie je gewoon een hele superjonge band en dan jazz, dan denk ik, ja, oude lullenmuziek. Ja, dat is ook zo, hè? Ja, nou, een beetje wel natuurlijk. Dus we doen niet alleen maar jazz. Want anders wordt het inderdaad een beetje van, kan ik me die vraag voorstellen? Jazz is een hele leuke vorm om te leren improviseren, om te leren luisteren. Dat zie je, het is eigenlijk niemand die een notenschrift hier heeft. Dit is kennismaken met, dus dan doen we allerlei verschillende dingen. Ja. Waaronder oude lullen jazz. Dankjewel dat je dat nog even zei, Joeke. Maar dat deden we ook. Ja, precies. We doen eerst in het begin nog gewoon 1. Ja. Precies. Klinkt zo mooi met die pedaal. Jeroen, ik zei net tegen de meester een beetje oude lullenmuziek, die jazz. Maar vinden jullie het leuk om te spelen? Nou, zelf vind ik het wel erg leuk om jazz te spelen. Dat is eigenlijk, ja, het meeste wat ik graag speel is wel jazz. En deze band speelt dat ook wel veel. Nou ja, de muziekschool hier is op zich erg groot. En je ziet ook heel veel bandjes hier rond. Hier in Sneek en hier op de muziekschool. Dus ja, het is eigenlijk op zich best wel leuk om muziek hier te maken en op te springen. Je bent net de enige, hè, die bezig bent. Nee, inderdaad. Wordt hard gewerkt hier. Ik geloof dat ze net klaar zijn met het nummer. Stappen wij even naar binnen. En boven is ik nog van alles. Ja. Oh, kijk eens aan. We
gaan nu naar het atrium. Daar zijn ze aan het oefenen, ook voor volgende week. We testen de caféruimte even uit of dat hoe het daar klinkt. Nou, vanavond zijn hele beginnende bandjes die misschien voor de eerste of voor de tweede keer optreden. Die kans krijgen ze hier. En ja, dat is natuurlijk heel luxe. Hè? En het is heel spannend voor die bands, want het is professioneel geluid, professioneel licht. Dus ja, dat is heel motiverend om ze op die manier te beginnen.